Onze optreden gaat vandaag woensdag vanavond plaatsvinden. En dan staan we op de speciale party Carnaval in Tirol. En er is nog steeds veel bier, snaps en wijn, dus dat gaat helemaal goed komen volgens mij. Het loopt natuurlijk vanzelf wel. We hebben ons repertoire, we weten wat we moeten gaan doen. We gaan van tevoren eventjes het programma nog doornemen, wat we precies gaan doen. We kijken even in de zaal rond hoe het eruit ziet, hoe de sfeer is. En dan ga je gewoon het podium op en dan ga je los. Het is de ervaring die ons wel dat geleerd heeft. Ja, de kunst is, kijk, als je vandaag een dag een plaatje maakt, je moet op een of andere manier toch opvallen natuurlijk. Er moet iets bijzonders zijn om in deze moeilijke markt tegenwoordig, om daarin je plaatje te blijven bemachtigen. En dat moeten ook wij. Het gaat goed en mis. We hebben een soort huwelijk. We bestaan inmiddels 38 jaar. En als je elkaar niet goed wilt begrijpen of elkaar niet accepteert of respect voor elkaar hebt, dan gaat het fout. Dus je kunt elkaar ook af en toe de waarheid zeggen. En je hebt respect voor elkaar, dat is de basis. En dan verdwijnt een bepaald gevoel als je ruzie hebt gehad om wat dan ook. Dat verdwijnt heel snel, omdat er te veel respect voor elkaar is. Al kunnen wij nog 100 keer per jaar optreden voor een goed bedrag en kunnen we echt goed geld verdienen. Maar als wij het niet meer leuk vinden, dan stoppen we ermee. Want ja, stel je voor dat wij naar Groningen moeten rijden in een weekend. En wij zitten met ruzie samen in de auto, dat werkt niet. Dus dan gaan we zeggen, laten we het niet meer doen. Het is mooi geweest. Wij zijn natuurlijk full en professioneel bezig, maar het is natuurlijk een van de bezigheden waar wij mee bezig zijn. Dus we hebben nog andere activiteiten. Maar we vinden het nog steeds leuk om te doen. En ik kom nog even terug op die ruzie. Er is eigenlijk nooit ruzie. Oh nee? Ik stop ermee. En nou is het afgelopen.